En ook dit is mooi de dag beginnen. Hier zo achter mij staan een aantal reeën te grazen. Twee hier zo wat dichterbij. En nog een stuk of 5, 6 wat verder hier naar achter. Hier zo langs het kanaal. Blauwborsten in het riet die lekker zaten te zingen. Al fantastisch kunnen zien. Echt geweldig mooi. Zo'n volle borst zat hij te zingen. Echt genieten. Overal om me heen weidevogels. We lekker op stap in de Binnenveldse hooilanden vandaag. En ga eens even kijken wat voor moois ik allemaal vast kan leggen. Ik heb er zin in. We gaan lekker op pad. Nou zitten er zoveel blauwborsten, hij is zoveel, ik hoor ze en zie ze zoveel, dat ik af en toe niet weet waar ik het zoeken moet. Het lijkt wel alsof er iedere paar honderd meter dat je er weer eentje kan horen. Hier nu ook, zit hier zo tegenover, zit er eentje vol in een stengeltje gras. Zit ook weer te zingen en te roepen, mooi dat blauwe borstje deze kant op. Het zijn zulke mooie vogeltjes, hè. Ieder voorjaar komen ze hier naartoe vanuit hun overwinteringsgebieden, Middellandse Zee, Afrika. En dan komen ze hier weer naartoe om hun hoogste lied te zingen, eitjes te leggen. En dan, nou, aan het eind van de zomer vertrekken ze weer lekker naar warmere oorden. Maar man, wat zijn, het zijn praktisch haast exotisch ogende vogeltjes. Zo mooi. Ja, dat is een typisch gevalletje. Je zegt aan het begin, nou, ik ga op pad ook voor de weidevogels. Maar ja, dan word je de hele tijd afgeleid door blauwborsten. Het zijn ook gewoon hele mooie vogeltjes. Heel fotogeniek. Laten zich mooi zien. Wat zich ook mooi liet zien, was een gele kwikstaart. En dat was ook wel heel gaaf. Die ging heel mooi op een paaltje zitten poetsen. Mooi in het licht. Zo'n knalgeel vogeltje. Familie van de witte kwikstaart. Nou, je raadt al hoe die eruit ziet. Die is grotendeels wit. Iets algemener. Die gele die zie je juist mooi veel in, op akkergronden en stukken waar wat meer op natuur beheerd wordt. Fantastisch mooie vogeltjes en maakt het palet aan kleuren vanochtend in ieder geval wel compleet. Ja, het blijft een briljante blauwborstenochtend. Overal zitten ze te zingen. Zo mooi die vogeltjes. Ze zijn op zich niet zeldzaam voor Nederland, maar ze zijn gewoon heel mooi. En nu zit er daar verderop eentje heel mooi boven in een rietpluimpje. Ik hoop dat ik hem vast kan leggen. Nou, dat was een heerlijk ochtendje zo. Niks mooiers dan afsluiten met zo'n mooie zingende blauwborst natuurlijk, die nog mooi boven in de rietkraag zat. Schitterend gezicht. Dat was echt lekker vanochtend. Heel veel blauwborsten gezien. Reeën natuurlijk. Gele kwikstaart, grutto's nog. Heel veel rietgorsjes. Dus wat dat betreft genoeg moois waar ik echt van heb kunnen genieten. Ik hoop ook dat jij genoten hebt natuurlijk. En als je het vet vond, doe even een duimpje omhoog en laat even een reactie achter. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet dat dan ook niet te doen. En dan zie ik jou de volgende keer weer. Tot dan. Doei doei!